Hebben we nog inzicht in onze digitale risico's? Kunnen we omgaan met geopolitieke veranderingen? Wat doen we bij ontwikkelingen bij een leverancier? Of als die ene collega met pensioen gaat? Niet onbelangrijk, wat kost het als het misgaat? Het digitale landschap van bedrijven en overheden blijft groeien. Hoe behoud je de regie zonder in te leveren op innovatie en snelheid? Met elke stap in de digitalisering zijn we afhankelijker geworden. Niet door één grote beslissing, maar vaak door veel kleine, logische keuzes. Het begint vaak onschuldig. Een business-applicatie die ooit gekozen is om snelheid te maken, later uitgebreid, multi-region ingericht, met het gevoel, dit zit wel goed. Totdat je je realiseert dat de afhankelijkheid van die ene toepassing nooit bestuurlijk gewogen is. Keuzes waren logisch in het moment, maar afhankelijkheden en risico's zijn zelden bewust besproken in de boardroom. En daar ontstaat het probleem. Laat het duidelijk zijn. Digitale autonomie betekent niet alles zelf doen. En het betekent ook niet technologie wantrouwen of afremmen. Digitale autonomie gaat over weten waar je afhankelijk bent, welke afhankelijkheden acceptabel zijn en waar je als bestuur regie moet nemen. We zien dat bestuurders hiermee worstelen. Er zijn zoveel afhankelijkheden en er gebeurt zoveel. Het is een enorme opgave om inzicht te krijgen en te behouden. En zelfs als het inzicht er wel is, wordt dat niet altijd juist vertaald naar actie en beleid. Natuurlijk spelen kosten hierbij een rol. Het gaat dan ook om de afweging. Wat is een risico je waard? Het speelveld is per definitie onzeker. Dat vraagt om het maken van duidelijke keuzes. Hoe groot schat je een risico in? Wat is de kans dat er een escalatie optreedt? Of dat bepaalde storingen zich voordoen? Dat er een incident plaatsvindt, een leverancier wordt overgenomen? Of dat een sleutelfiguur binnen het bedrijf de loterij wint en op wereldreis gaat? Wat is vervolgens de impact? En wat kun je eraan doen om de impact te verkleinen? Dat zijn voor een groot deel geen technische vragen. Dat zijn bestuurlijke afwegingen. De vraag is, hoe breng je de risico's in kaart? Begin bij je collega's, je mensen. Vraag je inkopers, architecten, je legal team, je risk en compliance officer en je operationele managers waar zij onrust ervaren. En vraag ook eens rond op de werkvloer. Welke systemen zorgen daar voor spanning? Evalueer vervolgens de partijen, producten en technologieën waar ongemakkelijke gevoelens over bestaan en die een cruciale rol spelen in belangrijke processen. Schat daarna de kans op verstoringen in en schets een mogelijke mitigatie. Een plan B, een exitstrategie of een tweesporenbeleid. Maak digitale autonomie expliciet onderdeel van beslissingen, zowel voor inkoop als voor je management. Zorg voor periodieke evaluaties en rapporteer over afhankelijkheden en risico's. Neem het mee in je integrale risicobeleid. Ja, er zijn verschillende soorten risico's. Er is het risico dat onze hele bedrijfsvoering komt stil te liggen, omdat systemen het niet meer doen. Omdat we de kennis niet meer hebben, omdat er een hack heeft plaatsgevonden of omdat iemand op de killswitch heeft gedrukt. Er zijn risico's dat vanwege plotselinge prijsveranderingen of vanwege plotselinge veranderingen in technologie, dat we onze dienstverlening niet op dezelfde manier kunnen voortzetten en dat we er niet op voorbereid zijn om op die veranderingen in te spelen. Uiteindelijk kunnen we alles wel voor elkaar krijgen, denk ik, maar misschien niet snel genoeg of niet tegen kosten die te dragen zijn. En daarmee komt ons bedrijf zelfs in gevaar. De rol van mensen wordt nogal eens onderschat. Betrokken medewerkers houden processen draaiend. Ook als systemen het laten afweten. Ze improviseren, vangen het op, doen wat nodig is. Maar juist die collega's zijn ook kwetsbaar. Zeker als kennis bij enkele zit of betrokkenheid verdwijnt. Daarom is het belangrijk om te onthouden, digitale weerbaarheid is niet alleen technisch, het is ook menselijk. Het kiezen van de juiste strategie is niet een alles of niets keuze. Niet elk systeem is even kritisch. Niet alle data is even gevoelig. Niet elk proces vraagt dezelfde aanpak. Je hoeft niet alles tegelijk of op dezelfde manier te doen.
Juist door in kaart te brengen waar grote risico's en consequenties liggen, wordt een aanpak concreet en werkbaar. Ja, wat je als kritisch systeem beschouwt, dat hangt van je organisatie af. Welke activiteiten voer je uit voor klanten, voor de samenleving, voor contractpartijen, voor de overheid. En afhankelijk van de verantwoordelijkheden die je draagt, zijn voor jou bepaalde processen waar systemen een rol in spelen, zijn kritiek. En daar moet je dus ook je op richten bij je risicoanalyse. En hetzelfde geldt voor data. De data die onder bepaalde wetgeving valt, waar je een bepaalde verantwoordelijkheid voor voelt, die vanuit concurrentieoverweging misschien extra belangrijk is. Dat is de data die je als kritiek beschouwt en daar zijn dus ook speciale maatregelen voor nodig. Blijf ondertussen kritisch. Een betrouwbare leverancier kan ineens in ander vaarwater belanden. En belangrijke schakels binnen je bedrijf zijn niet onbeperkt beschikbaar. Ja, de kansen die liggen op verschillende plekken. Een kans voor de digitale autonomie ligt heel duidelijk bij partijen die in een soevereine omgeving opereren. Die onafhankelijk zijn van grote geopolitieke blokken. Die onafhankelijk zijn van grote commerciële partijen. Die zich profileren met het gebruik van open standaarden, open technologie. Dus dat zijn partijen zoals Europese cloud providers, Nederlandse cloud providers. Die wellicht eerder als niet goedkoop genoeg of met niet voldoende schaal genoeg werden bekeken. Die hebben nu opeens iets extra's te bieden. En dat extra's wat ze te bieden hebben is wellicht ook iets waard. Dus daar liggen duidelijke kansen. Dus hoe behoud je nu de regie zonder innovatie en snelheid te remmen? Ken je risico's? Maak keuzes. Overweeg welke afhankelijkheden en risico's je wel kunt hebben en welke niet. Maak digitale autonomie nadrukkelijk onderdeel van beslissingen en verwerk het in je beleid. Houd tenslotte zicht op je mensen. Zij zijn degene die ervoor zorgen dat alles draait. Ook als systeem ermee ophouden. Jouw digitale strategie begint vandaag.